Ja, Luis, dit is denk ik een hele grote, belangrijke avond voor jou. Una noche muy importante para ti, yo creo, ¿no? Sí, claro, muy importante por la victoria y por mi primer gol en ese gran club. Natuurlijk voor de overwinning, maar ook voor mijn eerste doelpunt voor dit geweldige elftal, voor dit team. Ja. Heb jij het gevoel na vorig seizoen, waarin je weinig hebt gespeeld, dat dit echt jouw jaar kan worden? Sientes que después del año pasado que podría ser tu temporada? Sí, claro. De verdad que me lo propuse desde un principio y también gracias a la confianza del entrenador estoy haciendo un excelente torneo. Ja, zeker. Dat heb ik me van tevoren ook als doel gesteld, maar ik wil ook de coach bedanken voor het vertrouwen en ik hoop dat dit mijn jaar wordt. Ik begreep dat je moeder ook in het stadion was vanavond. Entendí bien que su mamá también estaba en el estadio. Sí, claro, ella estaba aquí y bueno, me han dicho que ha celebrado el gol y bueno, estoy muy contento por eso. Ja, dat klopt en ik heb ook gehoord dat mijn moeder ontzettend blij was toen de goal viel en ik ben daar uiteraard ook heel blij mee. Wat zijn nu verder jouw verwachtingen dit seizoen qua speeltijd? Ik bedoel, Narsing is erbij, er is concurrentie. Wat verwacht je? ¿Qué esperas de esta temporada? Hay una competencia nueva con Narsing. ¿Qué son tus objetivos? ¿Qué esperas? Sí, claro, una competencia sana entre todos nuestros compañeros y bueno, espero seguir en el once inicial, seguir ganándome el puesto y bueno, el que quiera, cualquiera de los dos que juegue, yo sé que lo va a hacer de la mejor manera. Ja, competentie of concurrentie is altijd goed en ik ga natuurlijk mijn best doen om een basisplaats te veroveren en dat is wat vooral mijn doelstelling op dit moment is. En ik denk dat we een goed team hebben waarbij concurrentie alleen maar goed is. Ja. Dit is nu een heel mooi moment. Kun je ook nog iets vertellen over hoe zwaar het afgelopen jaar ook voor je is geweest? Want het moet af en toe zwaar zijn geweest. Esto es un momento muy bonito, pero el año pasado ha sido difícil, en verdad. ¿Qué sentiste el año pasado? Sí, pues bueno, tomémoslo de la mejor manera, como un año de adaptación. Y bueno, como te dije en un principio, me lo propuse este año hacer un excelente semestre, una excelente temporada. Y bueno, gracias a Dios hemos empezado muy bien. Ja, dat klopt, dat is zeker waar. Het was moeilijk, maar ik had het mezelf als doel ook wel gezegd dat dit mijn jaar gaat worden. Dus wat dat betreft hoop ik gewoon dat dit een ontzettend goed jaar gaat worden, veel beter.